Señores, con ustedes Sonia Fidalgo y Ignacio Varillas. Ladies and gentlemen, introducing Sonia Fidalgo and Ignacio Varillas. Muy buenas noches, damosos la bienvenida a esta novena edición de LIT International, un festival de la canción en lingües minoritarias europeas que estamos encantados de celebrar en Asturias, gracias a la iniciativa del Gobierno del Principado y a la Fundación de LIT International. Ildo bestaat uit Ildo Bielsma van Weidem, Ildo Hoekstra en haar broer Jan en zus Marije van Blauwhoes, Paul van Dijk van Warkum, Abel van der Laan uit Weidem en Richard Riemersma van Driels. Hey, de Olde over. In mei wonen ze het Frieske Songfestival Lied dat nou maaien ze achter de presentatie aan in Gigon en moeten het opnemen met zijn 10 orengroepen die het jongen in haar minderheidstaal. Wie is eigen dressing room? Ja, cool. Ja, ik ging een code instellen, maar helemaal naar je koffers, dus naar je gieten. Ildo en Ilde die hebben al die teksten in elkaar zetten en dan wie kon een beetje een idee van een melodielijn. En ja, we hebben eigenlijk misschien beiden hebben wij, of misschien trein eigenlijk, hebben we proberen om dat een beetje vorm te geven. You prefer in the center of stage? In the stage? I'm not alone. Also, other Ildo is here. Ja, 2 Ildo's. Ze kennen elkaar van een vaaropleiding zang aan het conservatorium in Zwolle. En beide kiezen ze uiteindelijk net voor de muziek als professie, maar voor orthopedagogiek en doktersassistent. Dus net alleen ga je hem dezelfde naam, maar je hebt ook een beetje dezelfde route en keuze maken. Ja, nou ja, dat is ik wel waar het veske ik hoe giet. Ja, je passie blijven volgen. Ik al maak je soms misschien een wat verstandigere keuze. Je blijft wel altijd het viewer vielen van, van wat gewoon je droomveer is. En je kan best van beide kanten protten. Dat je en gewoon werk je en gewoon de muziek ernaast blijven houden. Dat kan alle jaar. Het Laboral Ciudad de la Cultura is een enorm complex, justjes boeten de stad. Het lijkt het heel oud, maar is oorspronkelijk gebouwd onder Franco in 1948. Nijmaken oud dus. Nou zit het er kunstopleidingsdoens, muziek en theater, maar ook techniek. En het Laboral heeft het grootste theater van Asturië. Zit ik gewoon op de boel? Ja, denk er maar om, hè. Ja. Behalve een wedstrijd is LIT Internationaal vooral ook een treffen van verschillende minderheidstalen en culturen. Dat is ook een politiek en cultureel statement, maar de muzikanten moeten het waan. En maar welke oren bands ben je hem in de kunde aan, Paul? Nou ja, Duitsers. Ja. Duitsers. Ik weet, du weet, wie weten dat du weten da is. Ik weet, du weet, wie weten dat du weten da. En wat heb ik nog meer? Pool? Ja, Pool. Ja, nee, dat wie Russen. Wie Russen. Oh, Russen wie dat? Ja, één pot maar nee. Zit hem eruit uit. Dan en gine van mij schuld voor weina. No kim lied dan ook schuld. Schon
mensen en ik bij elkaar. En dan maakt het eigenlijk helemaal niet uit wat voor land als komst of nou, welke taal dat spreekt. Nou, muziek dat verstaat iedereen. Dus dat is echt universeel. Dat is gewoon wel leuk om te zien, omdat dat gewoon echt zo is. De jongens jouwt Ilda een extra optreden in Castrillon. Ze zongen een cover van Elske de Waal. En dan is het sneeuwtielen. Nou moet het gebeuren voor het publiek en de bands. We move on to the seventh performance. Representing Frisia, we welcome the group Ildau with their song Fire. Ja, het ging heel goed. Ja, dat vond ik mooi. I agree. Ladies and gentlemen, the winner of Asturias 2012 Lit International is Liwen. Chilau, chuchumuchu, etre kloche, na kloche, les on pakudo peu marplis. Ik ken me in dit geval wel achter, ik sta nog wel achter het oordeel van de jury. Ze had er echt rond, vind ik. Ja. Ik krijg van dat we hierheen rond zijn week van, wat maken die punten nu we hebben zelf zetten en het gewoon super goed. Dus we zitten hier echt te stralen en maar die band, het is één groot feest, dus echt super leuk.